Ik wil een cowboy als een man. Ik wil een cowboy als een man. Het komt bij mij heus niet alleen op schieten aan, want ik weet dat iedere cowboy kussen kan. Ik wil een cowboy als een man. Mama zei, mijn lieve meid, kom zoek een man, het wordt heus tijd. Neem toch Jan van hier beneden, want die is bij de PTT. Toen riep ik no, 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 no. Geef jij die Jan een ander maar cadeau. Maar waarom toch niet, kind, dan is je kostje gekocht. Denk eens aan het mooie pensioen bij de PTT. Wat wil je eigenlijk? Ik wil een cowboy als een man. Ik wil een cowboy als een man. Het komt bij mij heus niet alleen op schieten aan, want ik weet dat iedere cowboy kussen kan. Ik wil een cowboy als een man. Papa zei, ik vind je zo, je bent precies Brigitte Bardot. Bij de film, met jouw talent, trouw jij meteen een producent. Toen riep ik no, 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 no. Geef jij zo'n man een ander maar cadeau. Ach, ik begrijp je niet. Waarom neem je zo'n filmvent niet? Dat is toch heel wat beter dan wat je vader moet doen? Wat wil je eigenlijk? Ik wil een cowboy als een man. Ik wil een cowboy als een man. Het komt bij mij heus niet alleen op schieten aan, want ik weet dat iedere cowboy kussen kan. Ik wil een cowboy